Hoe schrijven boze witte mannen onze geschiedenis? Dit is de Universiteit van Nederland. Goedenavond allemaal. Ik vraag me af, hebben jullie wel eens stilgestaan bij de gegevens die je zo achterlaat? De digitale sporen die je achterlaat als je met je dagelijkse leven eigenlijk bezig bent. Misschien doe je wel eens boodschappen met een pinpas. Meestal laat je dan wat informatie van jezelf achter. Bijvoorbeeld hoeveel geld je hebt uitgegeven en waaraan. Jullie hebben waarschijnlijk ook een mobiele telefoon. Nou, dat is eigenlijk een apparaat dat voortdurend bijhoudt waar je bent, wat je aan het doen bent. Sommige telefoons tegenwoordig, hoe hard je hartslag gaat. We zien eigenlijk dat steeds meer dingen in onze samenleving, steeds meer hele alledaagse normale aspecten, worden gedataficeerd. Dus gevangen worden in datasets, op computers worden opgeslagen bij grote bedrijven of bij overheden die informatie allemaal verzamelen en weer gebruiken. Bijvoorbeeld om meer winst te maken of om de samenleving een beetje beter te maken. Tenminste, nou ja, dat hoop ik dan. Het hangt een beetje af in welk regime je geboren bent. Maar goed, we zien dat ook steeds minder materiële zaken worden gedataficeerd. Bijvoorbeeld onze gedachtes, onze opinies, onze gevoelens ook wel een beetje. En daar dragen we zelf ook wel wat aan bij. Het gaat niet altijd heel impliciet, soms ook heel expliciet. Bijvoorbeeld als wij berichten op sociale media plaatsen. Elk bericht dat jij plaatst, maar ook elke like of retweet of favorite of wat je ook doet, wordt ergens geregistreerd en wordt opgeslagen. Dat betekent ook dat wij nu, in tegenstelling tot vroeger, toen zeg maar, een klein groepje mensen misschien de geschiedenis schreef, letterlijk, hè, de geschiedenis schreef, en maar een klein groepje mensen aan het woord werd gelaten eigenlijk over hoe de geschiedenis eruit zag, wij nu met z'n allen aan het bijdragen zijn aan die geschiedschrijving, puur door te twitteren en te schrijven en boos te zijn op Facebook, et cetera. Dus eigenlijk het maatschappelijke debat dat zich heeft uitgebreid naar sociale media, dat kunnen we nu monitoren en in kaart brengen. Dat wil ik eigenlijk vandaag met jullie gaan doen. Dus hoe ziet het maatschappelijke debat in Nederland op sociale media er nou eigenlijk uit, als je dat zou analyseren, zullen we maar zeggen. En daar hebben we een perspectief voor nodig. Kijk, als jullie zelf op sociale media actief zijn, dan ben je waarschijnlijk met je telefoon een beetje aan het klooien en dan scroll je zo een beetje rond. Je bent eigenlijk een beetje aan het flaneren. Een beetje zien en gezien worden, zeg maar. Hè? En het beeld dat je krijgt is vooral van je vrienden, mensen die een beetje dezelfde soort gedachten hebben als jij. Waarschijnlijk een beetje uit dezelfde plek komen, waarschijnlijk dezelfde taal spreken. Maar voor mij als onderzoeker is dat flaneren door de waan van de dag, zeg maar, is eigenlijk niet genoeg. Want dat geeft mij een heel beperkt beeld, alsof ik met oogkleppen naar de wereld aan het kijken ben. Dus wat ik probeer te doen, is een beetje uitzoomen. Bovenop een wolkenkrabber gaan staan, bij wijze van spreken, en de infrastructuur van communicatie zien, de infrastructuur van het debat. En zien wie heeft nou eigenlijk welke positie in het debat. Nou, wat we daarvoor gebruiken is iets wat we noemen netwerkvisualisatie of netwerkanalyse. Stel nou bijvoorbeeld, jij en ik, we zouden elkaar heel aardig kunnen vinden. En wij gaan heel veel berichtjes uitwisselen via WhatsApp of zo. Nou, als je dat zou willen visualiseren als een netwerk, dan ben jij een bolletje. En ben ik een bolletje en dan loopt er een lijntje tussen ons. Als wij heel veel berichten uitwisselen, dan hebben wij een sterke connectie. Nou, als je dat als netwerk visualiseert, worden wij dicht bij elkaar gezet. Nou, stel dat wij dat hier met de hele zaal gaan doen en dat iedereen WhatsAppjes met elkaar uitdeelt of wat dan ook, of tweets of iets anders. Dan krijg je echt een heel complex netwerk van ons allemaal. Maar sommige mensen vinden andere mensen aardiger of juist niet, waardoor ze veel met elkaar praten. En die zullen dus meer bij elkaar in een clubje geclusterd worden. En in de netwerkvisualisatie zie je die eigenlijk als een soort groepen of deelpublieken zie je die verschijnen. Nou, wij hebben dit eigenlijk gedaan met Twitter, met de metadata van Twitter. We kijken niet naar de inhoud, we kijken alleen maar naar wie retweet wie nou eigenlijk in het debat. Nu zou je kunnen zeggen, in metadata, gegevens over gegevens, niet de inhoud, is niet belangrijk. Bijvoorbeeld Obama, toen hij zich moest verantwoorden, toen de NSA-files uitlekte, Prism, toen zei hij, ja, weet je, wij kijken helemaal niet naar de inhoud van al die berichten. Wij luisteren jullie niet inhoudelijk af. We kijken eigenlijk alleen maar naar die metadata. Die is volstrekt onschuldig. Maak je geen zorgen. Nou, laten wij eens even gaan kijken naar de metadata van het vluchtelingendebat in Nederland. Kijken of we daar wat uit kunnen halen. Dat zien we hier op het scherm inmiddels. Nou, het eerste wat jullie misschien wel opvalt, is dat als je het vluchtelingendebat zou moeten indelen naar posities, er eigenlijk maar twee dominante posities zijn. Die kleuren die zijn door de computer aan mensen toegekend. Elk bolletje is een persoon
En die krijgt een kleur op basis van zijn positie in het debat. Of eigenlijk op basis van met wie die, door wie die vaak geretweet wordt of wie die vaak retweet. Nou, we zien eigenlijk dat er maar twee posities zijn in het debat in Nederland. Twee groepen mensen die de hele tijd elkaar aan het retweeten zijn en geen andere. Dus hier bovenin zie je de blauwe groep. Dat zijn zeg maar mensen die vluchtelingen eigenlijk beschrijven als, als slachtoffers. En onderin hebben we die oranje groep. Dat zijn mensen die vluchtelingen meer als een soort bedreiging omschrijven. Een bedreiging voor onze samenleving of voor onze sociale zorgstelsel of wat dan ook. In het midden zie je die groene accounts. Dat zijn traditionele media, de NOS en de kranten. En wat we daar zien is eigenlijk dat beide groepen in dit debat... die weten die traditionele media te vinden, want de ene keer is het een bericht die voor hun interessant is en die retweeten ze dan. En de andere keer is het een bericht die voor de andere groep interessant is en die retweeten zij dan weer. Maar tussen die groepen op zich is relatief weinig contact, behalve als elkaar de hersens inslaan door allemaal boze replies te sturen. Overigens, die grijze account aan de zijkant, dat is België. die hebben ook een vluchtelingendebat, ook in het Nederland, zeg maar. Die laat ik voor nu eventjes buiten beschouwing. Wat ik wel heel interessant vind, is om te zien wie zit er nou eigenlijk in die groepen. Dus als je die twee groepen bekijkt, wie zit er daar nou eigenlijk in? Dus we hebben het bijvoorbeeld gedaan met journalisten. We gaan kijken, journalisten van Vrij Nederland of Volkskrant of De Correspondent. Waar zitten die nou eigenlijk? En De Telegraaf trouwens ook. Nou, die blijken vrijwel uitsluitend in die blauwe groep te zitten. Dat betekent dus ook dat die oranje groep door de journalistiek niet echt vertegenwoordigd lijkt te worden. Of in ieder geval dat de journalisten zich niet in die groepen heel nadrukkelijk begeven en met hun mee retweeten, zullen we maar zeggen. Kijk je naar bijvoorbeeld de politiek, dan zie je ook een beetje hetzelfde. Bijvoorbeeld alle raadsleden zitten in die blauwe groep. En wat we ook zien is dat, dat je eigenlijk een beetje de politieke kleuren daarin zou kunnen plaatsen. Wat je zou kunnen zeggen is dat... Die blauwe groep, daar zitten eigenlijk bijna alle politieke partijen, behalve de PVV. Die zitten in de oranje groep en de VVD en de CDA die hangen er een beetje tussenin. Nou ja, goed. Maar dit debat over vluchtelingen is natuurlijk maar één onderwerp. En als we naar één onderwerp kijken, dat betekent ook dat we alleen maar de participanten van deze discussie heel nadrukkelijk naar boven krijgen. Wat we niet zien is... De zogenaamde zwijgende meerderheid, die staat niet in deze grafiek. Dit is een beetje de Twitter-elite. Dus die zwijgende meerderheid die ontbreekt. Terwijl dat misschien ook wel een hele grote groep is. Maar die valt in dit soort analyses valt die eigenlijk een beetje weg. Nou, dus wat hebben we gedaan? We dachten, we willen eigenlijk alle praktijken op Twitter in Nederland willen we in kaart brengen. Dus we zijn daarvoor alle Nederlandstalige tweets gaan visualiseren in één netwerk. En we hebben daarmee hebben we ons gericht op gesprekken. Dit wat je hier op het scherm ziet zijn alle gesprekken van één week tussen Nederlandse twitteraars. En je ziet hier eigenlijk alle deelpublieken, zoals we dat noemen. Verschillende groepen mensen die elkaar opzoeken om het gesprek aan te gaan. En je zou kunnen zeggen dat je deze grafiek kan indelen in drie dominante groepen. Rechts onderin met rood en groen, dat zijn de Belgen opnieuw. Met de groene Belgen die iets politieker actief zijn. Dan helemaal bovenin zien we een groep die echt nadrukkelijk niet bij de grote kluwen in het midden past. Hè? Die echt een aparte groep is. Nou, dat klopt. Dat zijn jongeren. Met name mensen die op YouTube actief zijn. Dus echt de YouTube-community op Twitter hebben we hier gevisualiseerd. Echt als een aparte community. En dan die grote bal aan de middenkant, zeg maar. De dominante grote haarbal die we daar zien. Nou, dat zeg maar de rest van Nederland. Dat is waarschijnlijk wat jullie allemaal in zitten, denk ik. Ja, behalve de echt jonge mensen, die zitten in die YouTube-groep natuurlijk. Ik wil eigenlijk even met jullie die verschillende groepen aflopen, zodat we iets meer gevoel krijgen bij wie er in die verschillende netwerken eigenlijk actief zijn. Rechts onderin hadden we dus België. We gaan even tegen de klok in vanuit België dit aflopen. Direct boven België, zeg maar, zit een groepje en dat zijn Studio 100 fans in het blauw. Dat is echt waar. Daar net linksboven van hebben we de K3-fans. Dat is ook een belangrijke groep op Twitter. Specifiek deelpubliek. En we lachen er nu om, hè, maar jullie zitten waarschijnlijk zelf ook wel stiekem in zo'n deelpubliekje. Maar dan misschien met een andere hobby. Gaan we een beetje van de K3-fans naar boven. Dan heb je daar een soort lichtblauwe groep. Dat zijn vloggers. En daarboven zit dan een hele grote rode groep. Dat zijn Minecraft-spelers. Een iets donkerder groene groep daarnaast, dat zijn GTA'ers. En daar rechts weer van first-person shooter players. Daarnet onder
Net onder die rode groep met Minecraft-spelers, zeg maar. Daar zitten de Nederlandse vloggers. En daar vlak onder zitten de Justin Bieber-fans. Dominant groepje ook op Twitter, trouwens. Wat ik nog vergeten ben te melden is trouwens, daar zitten ook wat Habbo-hotel-spelers tussen. Dit is dus helemaal community gerelateerd, vrij nadrukkelijk aan YouTube. Nou, dan gaan we vervolgens even kijken naar die grote bol daar in het midden. Maar voordat we dat doen, we zien dat die jongeren op YouTube en die grote bol twee aparte netwerken zijn. Dus één account in Nederland, dat die beide netwerken verenigd. Dus één account waar alle Twitteraars wel vroeg of laat een keertje mee willen praten. Welke account denk je dat het is? Niet Donald Duck, had gekund. Iemand een idee? We hebben allemaal wel een keer geklaagd over dat de treinen te laat zijn. Ja, toch? Precies. De NS is dat is de grootste account in het netwerk, omdat iedereen vroeg of laat wel een keer iets met NS te maken krijgt. Maar goed, dat terzijde. We gaan dus inzoomen op dat hele grote Nederlandse netwerk. En laten we even onderaan beginnen nu. Weer die oranje accounts, dat zijn dezelfde als we net, min of meer dezelfde als we net in het vluchtelingendebat zagen. Het zijn mensen die zich laten omschrijven dat ze bijvoorbeeld een Nederlands vlaggetje in hun biografie hebben staan. Een paar klompen als avatar of een plaatje van Zwarte Piet. Of een windmolen, zoiets. Nederlandse, Hollandse symbolen, zullen we maar zeggen. Daar kort boven is eigenlijk een beetje de rest van het politieke spectrum. Alle politieke partijen zitten daar een beetje in. En ook de journalisten die daar heel erg mee verweven zijn. Je zou kunnen zeggen dat die groep daar kort boven zijn een beetje de fatsoensmensen. Of tenminste, zo worden ze genoemd, die groep daar onderin. En die fatsoensmensen daarboven, die noemen die groep daar onderin dan weer de boze burgers. Of de boze witte man. Zoiets. Dat zijn niet mijn woorden, maar dat is hoe ik observeer dat ze worden omschreven. Gaan we daar een beetje helemaal links van kijken. Er zit een soort uitstolpingje in het roze. Dat is het Israël-Palestina-debat. Dat is ook echt een apart deelpubliek op Twitter. En van daaruit gaan we weer even een beetje naar boven toe. Daar zie je een soort grijs-witte uitstolping. Dat zijn leerkrachten, wiskundedocenten en zo. Daarboven zit een lichtblauwe groep. Dat zijn vaak feministen, opiniemakers en zo. En daar weer boven zit een blauwe, donkerblauwe groep. Dat zijn de voetbalfans. En niet zomaar voetbalfans, met name die wat analytischer aangelegd zijn. En daar kort rechts van, tussen het blauw en het roze in, zijn Ajax-fans. Aan de andere kant van het roze zitten keurig verdeeld de Feyenoord-fans. Goed. Gaan we een beetje van de Feyenoord-fans, van die roze kluwen, gaan we dan een beetje naar beneden. Dan zie je een plek waar geel, groen en bruin is niet zo goed te zien, door elkaar lopen. Nou, dat zijn eigenlijk in het geel het huisleven, het dagelijkse huisvrouwen, huismannen en zo, gezinsleven. In groen het veiligheidsdomein, politieagenten, nauw met elkaar verwant. En in bruin boswachters. Er is een hele grote boswachtercommunity op Twitter. En die delen de hele dag echt interessante informatie uit het bos trouwens. Maar goed, zeg ik zonder ironie. Nou, nu zijn we er bijna. Er zijn nog twee specifieke deelpublieken die ik leuk vind om nog even te benoemen. De eerste is eigenlijk rechts van het gezinsleven, de boswachters en veiligheid. Is een soort vleeskleurig klein clubje die echt een beetje apart staat van de rest. Dat is, dat is eigenlijk waar de hele dag piemels worden gedeeld. Dat is echt waar, dat is de porno community op Twitter, porno deelpubliek. En daar wat onder is mijn favoriete deelpubliek. Dat zijn bruine accounts, net rechts van de boswachters. En dat zijn mensen die een account hebben aangemaakt voor hun hond. En als hun hond de hele dag gesprekken voeren met andere honden. Ik verzin dit niet. Jullie hebben vast allemaal ook interessante hobby's. Dus lach maar niet te hard. Goed, ik kan jullie allemaal vinden in dit netwerk. Hè? Nee, dat doe ik niet. Dat mag niet. Goed, dus dit is eigenlijk een beetje Nederland. Maar wat we dan nog veel liever willen weten is, als we nou bijvoorbeeld politici in dit grafiekje zouden willen plotten, bijvoorbeeld raadsleden, waar staan die dan? Nou, dan krijg je dit. Die rode accounts in dit beeld, dat zijn raadsleden op Twitter. Ja, eigenlijk zie je dat daar onderin, daar is een heel gedeelte waar de raadsleden niet zitten. Dus die boze witte mannenclub, zoals die omschreven wordt, daar zitten geen raadsleden. Die mensen hebben geen politieke vertegenwoordiging in het lokale bestuur. Dat vind ik toch wel bijzonder en ook wel zorgelijk dat er een grote groep van die mensen is. Maar dat we daar eigenlijk helemaal niet luisteren. We hebben geen benul wat daar gebeurt. Het is echt een aparte
bijna een aparte sfeer geworden, een apart deelpubliek waar, nou ja, goed, een ander soort praktijken plaatsvinden. Goed, je kunt je ook afvragen, zijn dit nou filterbubbels, hè? Dat gaat een beetje ver, want kijk, als jij je uitspreekt op Twitter, dan krijg je, als je je genoeg uitspreekt, krijg je vanzelf tegenspraak. Waar ik me veel meer zorgen over maak, is bijvoorbeeld Facebook, waar die filterbubbels veel meer sprake van is, zullen we maar zeggen. Goed, waar ik nu even met jullie naar wil kijken, is wat kan je nou nog meer met zo'n netwerk? Want die deelpublieken, ja, dat is leuk en aardig. Maar wat ik nog veel spannender vind, is in welk netwerk hebben ze het nou over bijvoorbeeld welke onderwerpen, of waar verwijzen ze naar welke media? Nou, dan gaan we nu even kijken wat er gebeurt als we dit netwerk visualiseren, maar alleen verwijzingen naar traditionele media overhouden. Dan krijg je eigenlijk dit. Wat zien we? Nou, allereerst, YouTubers lezen geen kranten. Wisten we misschien al, Belgen ook geen Nederlandse kranten, maar dat vind ik dan nog niet zo erg. Nog niet zo erg. Maar we zien dus eigenlijk dat traditionele media verder in de hele Twitter-sfeer, zullen we maar zeggen, overal in al die deelpublieken, wel wordt aangehaald. Gaan we vervolgens kijken naar alternatieve media, waarmee ik eigenlijk bedoel sites voor kwakzalvers, mensen die zeggen dat vaccins autisme oproept, haatsites, zeg maar, een beetje clickbait sites, dat soort sites. Dan ontstaat er eigenlijk een heel ander beeld. Dan zie je dat alleen nog maar in deze deelpublieken, dus een beetje onderin het netwerk, die bronnen worden aangehaald en elders in het netwerk veel minder. We zien ook bijvoorbeeld dat als in het ene deelpubliek nepnieuws wordt verspreid en het wordt in het andere deelpubliek gefactcheckt, dat die factcheck nooit de plek bereikt waar oorspronkelijk dat nieuws is gedeeld. Dus ik ben zelf wel heel gefascineerd door al die factchecks van al het fake nieuws dat ik op Twitter voorbij zie komen. Alleen tegelijkertijd weet ik dat de mensen die het oorspronkelijk geconsumeerd hebben, helaas, nooit de factcheck te zien krijgen. Jullie hebben nu eigenlijk net een beetje een inkijkje gekregen van wat er gebeurt als je Twitter visualiseert en als daar op een wolkenkamer gaat staan en terugkijkt naar al die deelpublieken. En dit is dus alleen maar op basis van wie heeft een gesprek met wie. We kijken niet naar de inhoud, we kijken niet naar welke berichten dat dan zijn. We kijken alleen maar wie praat met wie. En op basis daarvan kan die computer dus al een heel nauwkeurige indeling maken in die verschillende kleuren die hier op de kaart ziet. Ik als onderzoeker ben niet de enige die dat zou kunnen doen en die dat gaat doen. Politieke partijen, overheden, maar ook commerciële partijen doen dit nu natuurlijk ook. Dus al jullie participatie, alles wat jullie doen op Twitter, kan op deze manier onderzocht worden. En kan ook voor andere doeleinden gebruikt worden dan alleen maar onderzoek. Het kan bijvoorbeeld gebruikt worden om op het moment dat jij heel nadrukkelijk in je gedrag laat zien dat jij een bepaalde politieke kleur hebt, om jou een bepaald soort boodschappen voor te schotelen. Bijvoorbeeld, stel je bent een politieke partij, dan weet ik wel dat ik de ene groep het ene boodschap ga laten zien en de andere groep een totaal tegenovergestelde boodschap. Maar ik kan dat nu maken. Vroeger kon dat niet met de massamedia, zullen we maar zeggen, waar je iedereen in één keer bereikte. Dan werd je erop afgerekend. Dus dat is wel iets waar ik me een beetje zorgen over maak. Sterker nog, als een soort slotgedachte, denk er eens over na, wat zou er gebeuren als in Nederland wij een enigszins corrupte overheid krijgen die bedenkt, dat ene deelpubliek, dat staat me niet zo aan. Dat is handig. Ik kan gewoon kijken wie daarin zit en ik pluk ze er gewoon uit en gooi ze in de gevangenis. Nou, zo hard zal het misschien niet gaan, maar het is wel iets waar ik me een beetje zorgen over maak en met die deprimerende gedachten wil ik graag afsluiten. Dank jullie wel.